Zwaargroep Passana het het yield dat voor de ouderenzorg wie broekt om ziekenhuis de Sionsberging dok om hier te houden. Zou zo'n 20 miljoen euro opbroekt wezen. Dat staat het CDA in Dantenbediel. Nevens beruchten zou het faillissement van het Dokkum ziekenhuis onsteende wezen. De oppositiepartijen in de steden roepen de coalitiepartijen FNP, PvdA en CDA op om een serieus debat te vieren over de plannen voor de plaatsing van Wiemoen. In een eerste brief hekelen de partijen het besluit van deputaire steden. Die houden vast aan een groot Wiemoenenpark in de IJsselmar. Maar dat plan gaat het college volslijn voorbij en alle inspraakjongen die ter west hebben, vindt de oppositie. In de square in Geriep het juist jong brandwest. Van mensen hebben brandwonden oproepen en binnen behandelen. Het gebouw staat vol met auto's. De brandwacht heeft er ook dwaandewest om het vuur te bestrijden. Met de brand is ik asbestvrij kwam. De omjouwing is daarom uitzetten. De professor Wassenbergs kwal in Lekker misdwaande met de ontwikkeling van een eigen lesmethode. Ze bezieken zat te werken dat ze naast kwaliteit net meer bulten papierwerk hoeven te dwan. De squala pleit het voor minder regeljouwing in het onderwijs. Staatssecretaris Dekker wil takken meer 20 excellente squalen meer ruimte aan om eigen lesmethodes te ontwikkelen. Joen en vannacht buien, maar in het watergebied kans op Tongeren en Wienstjetten. Het wordt 8 graden. Morgen is nog een buiken, verder geregeld zinnen en droog. Temperatuur 13 graden en de zuidenwind is matig onkrachtig.